Zo'n grote vuurbal, jongen! Bam! A simple shape, a span across space and time, and the single most influential form in Western civilization, perfected by the ancient Romans. It spans great rivers, takes us deep into the sea, and will enable us to live on other worlds. It's the basic building block in human history, finding its way into millions of structures for millennia. Een simpele vorm die de belangrijkste werd in de westerse wereld. De Romeinen kregen het onder de knie en gebruikten het van bruggen tot onderzeeërs. Een vorm die zijn plek in miljoenen gebouwen gevonden heeft en in deze mini-documentaire gaan we het hebben over de boog, de meest gebruikte vorm in de Romeinse architectuur. De boog is een vorm die op vele manieren geïnterpreteerd en verbeterd kan worden. Sinds dat het ontdekt is, wat zo'n 2000 jaar geleden gebeurde, is het de meest gebruikte vorm in de architectuur. De mogelijkheid om kilo's omhoog te houden over een enorme afstand was ongebruikelijk voor die tijd en werd daarom ook veel gebruikt door de Romeinen. That the structure needs to support in a way that is most efficient in terms of the way it uses the material. De Romeinse architecten experimenteerden steeds meer met het nieuwe materiaal, met name bij het bouwen van gewelven, en slaagden er zo in een nieuwe ruimtelijke architectuur te scheppen. Dat deden ze met gebouwen die als het ware in een vorm waren gegoten. Het Romeinse beton was een mortel die met grove steenslag was versterkt en gewoonlijk in min of meer horizontale lagen werd aangebracht. De eerste betonmengsels waren een opvulsel van steenpuin voor bakstenen muren tot een volwaardig bouwmateriaal geschikt om muren, bogen en gebouwen mee te maken. And those arches are made stable by the surcharge of all of the arches above them. The Pont du Gard aqueduct in France is almost 1,000 feet long and 160 feet high, with arches on the bottom level ranging from 50 to 70 feet wide and 65 feet high. The uppermost arches are only 10 feet wide and 28 feet high. The purpose of an arch is twofold: to change direction of applied force, number one, and number two, to make sure that the forces that are now going in a different direction are in compression. These astounding structures were a stunning testament to the ingenuity of their designers. But there was much more to come from the basic design of the aqueduct. I think of the Colosseum kind of as a Roman aqueduct that's folded onto itself to enclose space. It was the arena of the emperor and the citizens of Rome. Over 600 feet across at its widest point and 160 feet high, the Colosseum was home to myriad events. It allowed up to 75,000 spectators to watch great gladiatorial battles in architectural splendor. The use of concrete is perhaps the most exciting aspect of Roman building technology. The arch is a structural form. It would work with concrete or it would work with rock or masonry at that time, and still is an ideal form for our time. They took an old and simple idea and built a civilization upon it. But what really makes this form so wondrous? The simple idea of the hanging chain really illustrates all of the main structural principles of an arch. And it's much easier to visualize. So here we have a force and tension, and if you could stand on your head or freeze this and turn it over, you could picture exactly what's happening for the forces in an arch. And again, the key idea is that this string, it never makes a mistake. It never lies and is always finding the pure tension form because the string can only carry tension. In the same way, a masonry structure is a material that doesn't lie and can only carry compression. De boogconstructie was een belangrijke vinding. Zo'n boog wordt gevormd door wigvormige stenen die door de zwaartekracht klem kwamen te zitten. Rondbogen werden gemaakt met behulp van een houten maal of formeel. Op het ronde formeel werden stenen geplaatst die precies pasten. Als het formeel werd verwijderd, bleef de boog staan. De stenen bleven op hun plek omdat ze elkaar vastklemden door de zwaartekracht. Met een sluitsteen boven in het midden werd de boog gesloten. Bogen moesten aan de zijkant wel gestuurd worden. Bijvoorbeeld door een andere boog of door een dikke muur of steunbeer. Basilica. De grootste gebouwen in Rome waren de basilica's, waar recht gesproken werd.
Deze gebouwen hadden vooral een commerciële functie. Het was een markthal, bankgebouw en beursgebouw. De basilica was een grote rechthoekige hal. Meestal was het een drieschepig gebouw, waarbij het middenschip, dat door zuilen van de zijkant werd gescheiden, hoger was. Het uitstekende gedeelte, de lichtbreuk, had grote vensters waardoor daglicht kon binnenvallen.